Het is zondag, tenminste als je naar het ziekenhuis moest vandaag. Eigenlijk is het natuurlijk gewoon woensdag 20 november. Dit is Zeeland Nu. Acties moeten CAO-gesprekken vlot trekken. Zeeuwse uien gaan zelf rijden zonder chauffeur. En Omoda wil Scandinavië veroveren. Dames en heren, goedenavond. Minder werkdruk en meer geld. Ziekenhuispersoneel zit al maanden te wachten op een nieuwe CAO. En omdat het zo niet langer kan, werd er vandaag geprotesteerd. Bij sommige ziekenhuizen door zondagdiensten te draaien. Bij andere waren er ludieke acties. In Goes krijgen patiënten vandaag appeltjes uitgedeeld. Dankjewel. Appeltjes voor de dorst, want zorgmedewerkers eisen meer loon. Het is het mooiste werk wat er is. Ja, ik zou niet anders willen, maar ik vind wel dat ik meer verdien dan nu. Ziekenhuis ADRZ staakt vandaag als een van de weinige ziekenhuizen in Nederland niet. Maar houdt het bij ludieke acties. Wij staan voor onze patiënten voor goede zorg. En daarom hebben wij besloten om nu niet mee te doen aan de zondagsdienst. Waren jullie niet gewoon een beetje te laat met de organisatie? Ook wel een beetje, dat speelde zeker ook een rol. Heeft u wel eens eerder zo'n gelakte nagel gehad? Ja hoor. U staat achter de actie? Ja. Ik vind het een beetje tam. Want ik vind eigenlijk dat de acties veel groter zouden moeten zijn. Dat was wel het geval bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Alle operaties en polyklinische consulten zijn hier afgezegd. Alle afdelingen draaien een zondagsdienst. Wij voeren actie omdat we de werkdruk veel te hoog vinden. En omdat we vinden dat we te weinig betaald krijgen. Wat vindt u van deze actie? Nodig. U staat achter uw personeel vandaag. Ja, natuurlijk. Het is niet alleen maar om onze mensen te behouden. En die moeten ook het gevoel hebben dat ze rechtvaardig worden betaald. Maar het is ook omdat we mensen van buiten naar de sector willen krijgen. En die moeten ook het gevoel hebben dat je een reëel salaris krijgt. Er is echt een hele hoge werkdruk. Wij maken ons soms zorgen dat patiënten een uur of 6 niet geplast hebben. En zelf kun je soms bij wijze van spreken heel je dienst niet naar het toilet. Zo weinig mensen, we zijn gewoon soms echt heel erg moe. Er wordt vooral actie gevoerd tegen de hoge werkdruk. Maar dat is een probleem dat in Zeeland misschien nog wel groter is dan in de rest van het land. Er is in Zeeland een groot personeelstekort. En de komende tijd zullen er te weinig studenten afstuderen. En er gaan veel zorgmedewerkers met pensioen. Dus die hoge werkdruk, daar zullen deze stakende zorgmedewerkers de komende jaren nog wel tegenaan lopen. We krijgen een landelijke primeur met zelfrijdende vrachtwagens op de openbare weg. In het project dat 3 jaar moet gaan duren, zullen vrachtwagens zonder chauffeur met uien gaan rijden over dit stuk weg. Tussen de fabriek van NSP Onions naar overslagbedrijf Kloosterboer in Vlissingen-Oost. Een afstand van ruim 3 kilometer. Het is een initiatief van Zeeland Connect, een samenwerkingsverband tussen bedrijven, onderwijs en overheid. Binnen enkele weken moeten de eerste proeven worden gehouden. 8 maanden cel, dat eist het Openbaar Ministerie tegen een 21-jarige Algerijnse vluchteling die een man neerstak in Goes. Dat gebeurde op 7 mei bij het Kolveniershof. Volgens het OM heeft de man zich schuldig gemaakt aan het veroorzaken van zwaar lichamelijk letsel. Ook stal de man een bankpas en een slagersmes. De verdachte kreeg ruzie met het slachtoffer, die destijds beide in het AZC woonden, toen ze bij de supermarkt stonden. Buiten stak hij het slachtoffer neer met dat gestolen mes. Solderen, hijsen, dakpannen leggen. Het Techniekhuis in Goes probeert deze week zo'n 1400 leerlingen uit VMBO 2 te verleiden om te kiezen voor een techniekprofiel. Eén dag worden ze helemaal ondergedompeld in techniek. Dus ze gaan zowel naar de bouw als bijvoorbeeld schilderen, wat ontwerpen. Ze gaan procestechniek ervaren, hier elektrotechniek, metaal. Toch heel veel dingen waar ze niks van weten. Dat er toch van leerlingen terug horen. We wisten helemaal niet dat dat allemaal hier was. En dan rijst natuurlijk de vraag, heeft zo'n dag ook zin? Ik denk het wel, maar ik weet het niet zeker. Een soort van, ik wil bioloog worden, dan moet je ook wat met de techniek doen. Ik heb daar wel zin om dat te worden. En jij? Ja, een van de dingen die ik misschien zou willen worden is een prop maken van films. Daar heb je techniek voor nodig. Ja. En het Zeeuws Museum roept iedereen op om hun zolder uit te pluizen en op zoek te gaan naar prenten van Jan de Prentenknipper. Het museum wil een tentoonstelling aan de Zeeuwse volkskunstenaar wijden.
We vermoeden dat er bij mensen thuis nog veel prenten zijn. Hij ging echt van deur tot deur en heeft honderden prenten waarschijnlijk verkocht. Heel fijn uitgesneden. Het breekt zo. Als je er naar kijkt, dan breekt het al bijna. Het bijzondere is dat hij met zijn werk echt een inkijk geeft in hoe de 19e eeuwse Zeeuw naar de wereld keek. En ja, die unieke inkijk in die 19e eeuwse leefwereld, die vinden we heel interessant om te laten zien. Nooit raakte hij een sigaret aan en toch kreeg de 21-jarige Niels Harthoorn uit Overzande de diagnose longkanker. Nu het november is, longkankermaand, wil hij meer bekendheid voor deze ziekte die dus iedereen kan overkomen. Want terwijl Niels naar de fysiotherapeut ging voor zijn knie, werd er iets heel anders ontdekt. Borst vooruit, langzaam zakken, super netjes. Ik dacht het is gewoon een verkoudheid. En heupen naar achter, klasse hoor. Niels die zette zich echt altijd voor 100% in en ging echt wel tot het gaatje. En op een gegeven moment tijdens een training bij de warming-up raakte hij al direct buiten adem. Ongeveer na 20 meter. En toen, ja, ik maakte me echt wel zorgen om hem. En toen hebben we samen in gesprek gegaan van, goh, het is denk ik beter om nu langs de huisarts te gaan. Heel goed. De huisarts dacht ook dat is vast een longontsteking of zo. Dus ja, ik heb een foto laten maken in het ziekenhuis. Toen bleek dat er vocht achter mijn longen zat. Dat hebben ze toen eruit gehaald. En toen hebben ze het onderzocht. Netjes Niels. Ja, dan krijg je die diagnose. Hoe komt dat aan? Je bent 21, gezond? Dat is best vrij apart. En het was ook op het eerste moment eigenlijk... wisten de artsen in het ADSZ niet wat ze ermee aan moesten. Ze hadden dit eigenlijk nog nooit gezien bij iemand van 21. Het is eigenlijk gewoon dikke vette pech dat iemand dat krijgt. Nu heb jij je verhaal gedeeld op Facebook. Waarom heb je daarvoor gekozen? Aandacht voor longkanker in het algemeen en vooral voor niet-rokers. Want meestal is de eerste vraag die gesteld wordt, heb je gerookt? Heel goed, en weer terug. Niels krijgt medicijnen die goed aanslaan. Maar helemaal genezen kan hij met de huidige kennis nog niet. Hoewel die onzekerheid soms moeilijk is, gaat hij door met zijn leven. Zo is hij begonnen met de studie Technische Bedrijfskunde. Het is eigenlijk altijd mijn droom geweest om te gaan studeren. Dus ja, dan wil je dat wel doorzetten. Tot slot, hoe zie jij je toekomst? Dat is een best wel moeilijke vraag eigenlijk. Het is een beetje onzeker nog. Maar ik ben wel hoopvol en ik zal altijd blijven genieten van mijn leven en gewoon alles doen wat ik kan. Netjes Niels. Ze waren er al heel vroeg bij. Al in 2010 begon Omoda een webwinkel. En mede door dat succes dreigen ze binnenkort opnieuw alweer uit hun jasje te groeien in hun distributiecentrum in Zierikzee. Want Scandinavië als nieuwe afzetmarkt lonkt. 250.000 paar schoenen ligt hier in het magazijn te wachten op een eigenaar. Een deel van deze schoenen wordt straks misschien wel gedragen door iemand uit Denemarken of Noorwegen. Voeten aan de grond zetten in Scandinavië is een bewuste keuze. Qua mode en qua uitstraling en kwaliteitsbesef lijkt dat meeste op ons land. En ik denk dat dat meer op gevoel is ook, maar ik denk dat het ook op waarheid gebaseerd is dat Scandinavische mensen meer dezelfde type schoenen dragen dan mensen in Zuid-Europa. Dus dat is wel voor ons sowieso een voordeel. Het bedrijf verscheept schoenen wereldwijd, maar heeft naast Nederland ook websites in Duitsland, België en Oostenrijk. Met zoveel mogelijke klanten moet je voorraad op orde zijn. En dat is wel een dingetje, want het distributiecentrum aan de rand van Zierikzee is na 6 jaar eigenlijk alweer te klein. Het magazijn is het eerste wat te klein was. En wij huren nu een magazijn erbij, 2. We hebben hiernaast nog een paar hectare grond. Waar mogelijkheden zijn, maar het gaat allemaal zo snel ontwikkeling. Dus we stellen dat heel even uit. En dan willen we over een jaar of 2, 3 willen wij daar wel gaan bouwen. Het bedrijf verkoopt 1 miljoen paar schoenen per jaar. 60% wordt online verkocht en 40% in de winkels. En daar begon het allemaal 60 jaar geleden. Als schoenenwinkel Verton in Zierikzee. Ja, deze winkel zijn mijn vader en moeder begonnen. Dus in 1961 zijn ze hier begonnen met schoenen verkopen. En wij zijn hier
boven zelfs geboren. Dus de eerste levensjaren zijn hier begonnen. En als kind werd de nieuwsgierigheid al gewekt voor de handel. Dus we waren vaak aan het kijken van drukke zaterdagen. Je kreeg het allemaal wel mee al van jongens af aan. En de liefde voor schoenen, die is gebleven. De broers kopen namelijk alle collecties nog zelf in. Eigenlijk kunnen we niet zo heel veel, dus dan vallen heel veel taken al snel af. En dan blijven verkopen en inkopen in principe over. En inkopen is iets wat intensief is. Maar ook wat het DNA van het bedrijf bepaalt. En op het moment dat je dat uitbesteedt, dan kunnen mensen ook na een jaar ergens anders gaan werken. Dan ben je in één keer om de hand wat je niet weet van, hoe moet het nu? Het bedrijf wist de afgelopen jaren elke keer opnieuw te groeien. Mede door al heel vroeg schoenen te verkopen via internet. En toen is het eigenlijk in 2010, je moet je voorstellen, er waren nog geen smartphones. Het waren gewoon nog ouderwetse telefoons. Maar met de komst van de smartphone en sneller internet en alles wat beter ging, is het eigenlijk in versneld tempo doorgegaan. Wat hadden wij de basis allemaal al voor elkaar? In het begin was het gewoon echt ploeteren, want ja, de systemen werkten niet, de posterijen werkten niet mee. Het was echt toch erg pionieren eigenlijk. Stilzitten, daar doen de heren niet aan. Komend jaar nemen ze 3 winkels over in het noorden van het land. En daarmee staat de teller dan op 26 winkels. Jawel, het was koud vanochtend. Op veel plaatsen was het ruim 2 graden onder nul vannacht. Maar al snel kreeg de zon alle ruimte en werd het een stralende dag. Morgen dan is het opnieuw vrij rustig herfstweer met een afwisseling van wolkenvelden en zon. Er waait een matige oostelijke wind en het blijft overal droog. Zometeen dan kun je kijken naar de eerste aflevering van Nieuwe Zeeuwen. 2 jaar lang volgden we een aantal vluchtelingen in Zeeland. En een van de uitdagingen waar ze natuurlijk mee te maken hebben is het leren van de taal. Notas, de boek, de kas, de boodschappenlijst, de kassen. Nieuwe Zeeuwen dus zometeen. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht met Dorien Bouwman. En ik wens u alvast een hele fijne woensdagavond.